Oké. After this Sunday, we only have one more Sunday. Na deze zondag gaat er nog 1 zondag zijn. And then we're gonna go back to the pre-summer editions. Dan gaan we terug naar de normale. Did you Zondag. enjoy it so far? Hebt u ervan genoten? Yes, a Ja. little bit at last. At least a couple of people. Op zijn minst een paar mensen. So last week we looked at the Bible. Remember the bread and milk. Dus vorige week hebben we naar de Bijbel gekeken, het brood en het melk. Remember the Herinner u table. de I had tafel? here. Now the last thing En I nu het said laatste wat ik zei, is that Christianity is much more than just a religion. is dat het christendom veel meer is dan een religie. It's foremost a relationship. Het belangrijkste is een relatie. Remember that? Herinnerde u dat? And God is inviting you and me to be in a relationship with Him through Jesus Christ. En God nodigt u uit om in een relatie met hem te zijn, tussen u en hem. So what is the foundation of any relationship? Dus wat is het fundament van elke relatie? This is the question. Dat is een vraag. What? Talking, yeah? Praten, Listening. luisteren. So how would you combine listening and talking? Dus hoe combineer je praten en luisteren? Indeed, it's communication, right? Het is communicatie. If there is no communication, the relationship stops. Als er geen communicatie is, dan stopt de relatie. Imagine your best friends. Stel je je beste vrienden voor. I hope you have a bunch of those. Ik hoop dat je er een aantal hebt. The ones you hang out with, Degene waar dat je mee dingen doet, make jokes, grapjes mee maakt, deep conversations. diepe gesprekken hebt. Imagine you stop communicating. Als je stopt met hen te You communiceren. stop sending WhatsApps. Als je stopt met berichtjes naar hen te sturen. Stop making jokes together. Stop met grapjes te maken. Stop sending long voices. Who does that? Stop met voices te sturen. You stop with talking together. Je stopt met elkaar te praten. How long would you still be friends? Hoe lang zul je dan nog vrienden blijven? But your friendship wouldn't go that far if you'd stop every communication, right? Maar je vriendschap zou nooit zou verder geraken als je niet meer met hem praat. What about the even closer relationships? Wat zelfs met de relaties die dichterbij staan. Imagine you just dating someone, Als je iemand aan het daten bent. not looking at anyone. Kijk niet naar iemand. Or maybe you're married for 30 years already. Of misschien ben je al voor 30 jaar getrouwd. Or maybe you have a very special relationship with your mom or dad. Of Silas. misschien heb je een goede relatie met je vader en moeder. Silas. Making fun of him. It's safe to say Het is veilig om te zeggen. that the better the communication is, the better the relationship is, Hoe right? beter de communicatie, hoe beter de relatie. Have you ever considered that that also counts for your relationship with God? Heb je daar ook over nagedacht dat dat geldt voor je relatie met God? God, like I said, is inviting you and me into a relationship with Him. En God nodigt ons uit om in een relatie met hem te zijn. And that we shouldn't be surprised if we're made in His image. En we zijn gemaakt naar zijn beeld. And we shouldn't be surprised then En we zouden dan niet verbaasd moeten zijn that He also desires communication with us. dat hij ook verlangt naar die communicatie met ons. And so He speaks to us primarily through His Word. En dus hij spreekt voornamelijk doorheen zijn woord tot ons. This is why I said reading the Bible is not about following rules and all those things. En daarom zei ik dat het lezen van de Bijbel niet het volgen van regels is en zo. It's getting to know God. Het is God beter leren kennen. And we speak back to Him. En wij spreken terug tot hem. And that is what we call prayer. En dat is wat we noemen gebed. And so this is En dit is the topic of today. het onderwerp van vandaag. So how do we pray? Dus hoe bidden we? Should we follow a special formula? Moeten we een bepaalde formule volgen? Should we repeat our words over and over to be heard? Moeten we onze woorden blijven herhalen?
If you ever ask that question like, how should I pray? Hebt u ooit de vraag gesteld, hoe moet ik bidden? Then you're not alone. Dan bent u niet alleen. Because even the close friends of Jesus who walked with him for 3 years Want zelfs de vrienden van Jezus die met hem 3 jaar gewandeld hebben, asked that question. hebben die vraag gesteld. So I'm so glad when I ask that question, I don't feel dumb. Dus ik ben blij dat als ik die vraag stel, dat ik me niet dom voel. And luckily for us, Jesus answered that question. En Jezus heeft gelukkig deze vraag beantwoord. Because we know sometimes he doesn't answer the question, he just asks the question back, right? Want soms antwoordt Jezus een vraag met een vraag. But this one he answered. Maar deze heeft hij beantwoord. Yes. And first of all, he said what prayer is not. En eerst en vooral heeft hij gezegd, wat is gebed niet? And then he gave an example of En a dan heeft prayer. hij een voorbeeld gegeven. Let's quickly start with what prayer is not. En laten we even bekijken wat gebed niet is. Like I said, God longs for a relationship with you and me. Dus zoals ik al zei, dat God verlangt naar een relatie met u en mij. And in the Bible, we see that he reveals himself as a father En we zien in de Bijbel dat hij zich openbaart als vader. and that he has adopted us as his children. En dat hij ons geadopteerd heeft als zijn kinderen. Who's already a parent in here? Wie is er al een ouder hier? Luckily, we're all children, right? Gelukkig zijn we allemaal kinderen. So this example we can all relate to. Dus aan dit voorbeeld hebben we allemaal iets. And I know not every parent has been the best parent. En ik weet dat niet elke ouder de beste ouder is geweest. I know some of you have been hurt by your earthly father. En ik weet dat mensen gekwetst zijn geweest door hun aardse vader. But God reveals himself as a perfect father. Maar God openbaart zich als de perfecte vader. And so, En dus, when my kiddos wanneer mijn kinderen go to their dad, naar hun vader gaan, imagine, would they just speak with very eloquent words? zouden ze met hele mooie en grote woorden spreken. So that their dad would listen to them. En zodat hun vader zou luisteren naar hun. Let me be honest, sometimes I wish they would use a little bit more eloquent language. Ik zal eerlijk zijn, af en toe zou ik dat graag wel willen, dat ze zo met hun vader spraken. But if it would be very official language, Maar als het echt officiële taal zou zijn, we would think what's wrong with you? dan zouden we denken, wat is er mis met jullie? I want to be close with you. Ik wil dicht bij je zijn. And so in the same way, God says, we don't need to use expensive words. En op diezelfde manier zegt God dat we geen grote woorden moeten gebruiken. That we can talk like we talk to a friend or to a father. Dat we kunnen praten zoals tegen onze vrienden of tegen onze vader. He also says that you don't need to repeat over and over in a hope that I would hear you. En je moet het ook niet constant herhalen in de hoop dat je gehoord wordt. Kids do that sometimes, right? En kinderen doen dat soms. Mama, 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 mama. It's summer holiday. The Het pain is is real. zomervakantie. But God says, I listen to you Maar God zegt, ik luister naar jou. and I hear you even before you spoke a word. En ik hoor je zelfs voordat je sprak. Don't think that because you used expensive word or because you repeated it over and over that I answer you. Het is niet omdat je dure woorden gebruikt of grote woorden gebruikt of dat constant herhaalt dat ik je antwoord geef. I respond to prayer of faith. Ik beantwoord een gebed van geloof. And how do we get faith? En hoe krijgen we geloof? How do I get faith in my husband? Hoe krijg ik geloof in mijn man? Because I spend time with him and I get to know him really intimately. Omdat ik tijd met hem spendeer en hem And I leer observe kennen. his character over time. En ik observeer zijn karakter over tijd. And this is what we do when we read the Bible. En dit is wat we doen als we de Bijbel lezen. And then Jesus gave an example. En dan gaf Of a Jezus prayer. een voorbeeld van. And some of you may know it because it's pretty famous. En sommigen van jullie kennen het, want het is heel bekend. It's called Our Father because that are the first two words. Het is
het wordt genoemd het Onze Vader, want het zijn de 2 eerste woorden. That's a good title, right, Vanzel? For a song or prayer? Just the De, first word. de eerste woorden zijn goede woorden om een, Titel te geven. om een titel te geven. So, our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Onze Vader in de hemel, laat uw naam geheiligd worden. Laat uw koninkrijk komen en uw wil gedaan worden. Op aarde zoals in de hemel. Geef ons vandaag het brood dat wij nodig hebben. Vergeef ons onze schulden, zoals ook wij hebben vergeven wie ons iets schuldig was. En breng ons niet in beproeving, maar red ons uit de greep van het kwaad. What do we can do a whole Bible study out of that. We kunnen daar een heel studie over doen, But don't worry, we're not going to do that right maar now. dat gaan we vandaag niet doen. That's for your personal time. Dat is voor uw eigen tijd. But 3 things we see here about prayer. Maar we zien hier 3 dingen over gebed. Prayer isn't just approaching God to get something. Bidden is niet God benaderen om iets te krijgen. Remember, he wants relationship. Herinner je, hij wil relatie. He's not Santa Claus, Hij is niet Sinterklaas, where you just come with a wish list. waar dat je komt met je lijstje. Our prayer can consist out of worship and thanksgiving. Ons gebed bestaat uit aanbidding en dankzegging. I worship you for who you are, Ik no matter what you do for me. Ik aanbid u voor wie u bent. Maakt niet uit wat u voor mij doet. I thank you for what you have done. Ik dank u voor wat u gedaan hebt. I'm just here because I love you. Ik ben hier omdat ik van u hou. And then we see that En dan zien we we can, in our prayers, we can pray God's will for ourselves, for our nations, for our environment. En dan kunnen we Gods wil bidden voor onze omgeving, voor ons, voor alles rondom ons. And if you spend time in the Bible, you know that God's will is what you want. En dan als je tijd spendeert in de Bijbel, dan zie je wat Gods wil is, dat jij dat ook wilt. And then we see that there's a whole list En dan zien we dat er een hele lijst is, where we can bring an opportunity to bring our needs, waar dat er een mogelijkheid is om onze noden te brengen. our daily bread. Ons dagelijks brood. And as a father, he wants to answer that En als een vader wil hij dat because beantwoorden, he loves you. omdat hij van u houdt. So prayer isn't complicating. Dus Complicated. bidden is niet moeilijk. You don't need a degree. Je hebt geen diploma nodig. God is inviting you into the greatest relationship ever. En God nodigt u uit in de grootste relatie ooit. And the question is, are you communicating? En de vraag is, communiceer je? So this is what we're going to discuss in our little groups. Or Dit this is wat we gaan starter. bespreken in onze kleine groepjes. Why is it important to pray? Waarom is het belangrijk om te bidden? And the goal of those questions is that you would not just give the smart answers. En de bedoeling van die vragen is niet dat je de slimme antwoorden geeft. I know you're all way smarter than me. Ik weet dat jullie allemaal veel slimmer zijn dan mij. The goal of this is that it will go into your heart. Het doel is dat het in je hart komt. And you would be transformed when you go out. En dat je veranderd wordt wanneer dat je naar uitgaat. So any good communication is two way. How does God speak to us? Elke goede communicatie bestaat uit 2-richtingsverkeer. Hoe spreekt God tot ons? Okay? And then is there anything that hinders you to pray? Is er iets dat je hindert om te bidden? And then have you thought about signing up for the upcoming prayer and fasting? Heb je al overwogen om mee te doen, om deel te nemen aan het bidden en vasten in september? Because you already forgot about that, right? Want dat ben je al vergeten, niet? Well, we're gonna say 3, 2, 1, and then you can start discussing it. En we gaan aftellen en dan kunnen we eraan beginnen. If it's too noisy to hear each other, Als het te luid wordt om elkaar te verstaan, then there's still room upstairs. dan is er nog een plaats boven Yeah, to go with your group. en dan kan je met je groepje naar boven gaan. In half an hour, we're gonna end this service. En binnen een half uurtje eindigen we de dienst.
But if you are just going deep, Maar als je diep aan het gaan bent, don't stop. Okay? stop dan niet. Yeah. And don't forget to pray for each other. En vergeet niet voor elkaar te bidden. Okay? Oké? So 3, 3, 2, 2, 1, 1, go. ga.